Dit is de ingang van de Tweede Kamer. En Den Jonken op het plein in Den Haag stiert een grote tente. Hierin worden de Haagse politici vol verwachting opwachten. De provincie organiseert het gebeuren en daar maakt de organisatie van culturele haardstad dankbaar gebruik van. De slag die we nu maken, kijk wat er binnenloopt. Als staatssecretaris, we zijn bij de Kamer geweest. De bewustwording van waar wij in Friesland mee bezig zijn. Het aanbieden van die petitie. Dat gaat zoveel ogen open hier. Zo van, we wisten het ergens wel of niet. Maar wij zijn een beweging in Friesland aan het maken. Waar Nederland zegt, wow. Dus ik ben buitengewoon grutsk dat dit gedaan is. De Friese politici zijn er om hoe culturele haardstad te vertellen. Zij ontvangen haar Haagse collega's, zoals de staatssecretaris van Economische Zaken. We weten allemaal dat steden waar er een goed aanbod is van kunst en cultuur, dat effect heeft op economische ontwikkeling van een gebied. En dat klinkt allemaal heel erg ingewikkeld. Het is vrij simpel. Goede cultuur leidt bijvoorbeeld tot horecabezoek. Nou, dan zijn we weer beland bij waar ik verantwoordelijk voor ben. De organisatie is tevreden over het tal politici dat naar de Ljouwert Friesland tente komt. Jonken Keizer van Economische Zaken komt ook de minister van Onderwijs even del. Ik denk dat het heel goed is om op deze plek Leeuwarden te presenteren. En ook al dat moois wat eraan gaat komen in de komende tijd. Mooi om hier in Den Haag al het enthousiasme van de mensen te proeven en te horen. En ook te zien al in de presentaties die hier worden gegeven. De dij wordt joen afsletten bij een etentje in de tenten. Mij vanzelfs een Friesk menu.